Deuteronomium. Hoofdstuk 13. Wanneer een profeet of dromer in het midden van u zal opstaan en u geven een teken of wonder. En dat teken of dat wonder komt dat hij tot u gesproken had, zeggende laat ons andere goden, die gij niet gekend hebt, navolgen en hen dienen. Gij zult naar de woorden van die profeet, of naar die dromer niet horen, van de Heere, uw God, verzoekt uw lieden, om te weten, of gij de Heere, uw God, lief hebt met uw ganse hart, en met uw ganse ziel. De Heere, uw God, zult gij navolgen, en hem vrezen, en zijn geboden zult gij houden, en zijn stem gehoorzaam zijn, en hem dienen, en hem aanhangen. En diezelfde profeet, of dromer, zal gedood worden, want hij heeft tot nog fel gesproken tegen de Heere, uw God, die uw lieden uit Egypteland heeft uitgevoerd, en u uit het diensthuis verlost, om u af te blijven van de weg, die u de Heere, uw God, geboden heeft, om daarin te wandelen. Zo zult gij het boze uit het midden van u wegdoen. Wanneer uw broeder, de zoon uw moeder, of uw zoon, of uw dochter, of de vrouw van uw schoot, of uw vriend, die als uw ziel is, u zal aanvallen in het heimelijke, zeggende laat ons gaan, en dienen andere goden, die gij niet gekend hebt, gij noch uw vaderen. Van de goden der volken, die rondom u zijn, nabij u, of verre van u, van het ene einde der aarde tot aan het andere einde der aarde. Zo zult gij hem niet ter wille zijn, en naar hem niet horen, ook zal uw oog hem niet verschonen, en gij zult u niet ontfermen, noch hem verbergen. Maar gij zult hem zekerlijk doodslaan, uw hand zal eerst tegen hem zijn, om hem te doden, en daarna de hand des gansen volks. En gij zult hem met stenen stenigen, dat hij sterve, want hij heeft u gezocht af te drijven van de Heere, uw God, die u uit Egypteland, uit het diensthuis, uitgevoerd heeft. Opdat gans Israël het horen en vrezen, en niet voortvaart te doen, naar dit boze stuk in het midden van u. Wanneer gij van de nieuwe steden, die de Heere, uw God, u geeft, om al daar te wonen, zult horen zeggen. Er zijn mannen, Belials kinderen, uit het midden van u uitgegaan, en hebben de inwoners hunner stad aangedreven, zeggende laat ons gaan, en dienen andere goden, die gij niet gekend hebt. Zo zult gij onderzoeken, en naspeuren, en wel navragen, en ziet, het is de waarheid, de zaak is zeker, zulk een gruwel is in het midden van u gedaan. Zo zult gij de inwoners derzelfde stad ganselijk slaan, met de scherpte des zwaards, verbannende haar, en alles, wat daarin is, ook haar beesten, met de scherpte des zwaards. En al haar roof zult gij verzamelen in het midden van haar straat, en de Heere, uw God, die stad, en al haar roof ganselijk met vuur verbranden, en zij zal een hoop zijn eeuwiglijk, zij zal niet weder gebouwd worden. Ook zal er niets van het verbannene aan uw hand kleven, opdat de Heere zich wende van de hitte zijns toorns, en u geven barmhartigheid, en zich uw erbarmen, en u vermenigvuldige, gelijk als hij uw vaderen gezworen heeft. Wanneer gij de stem des Heeren, uw Gods, zult gehoorzaam zijn, om te houden al zijn geboden, die ik uw heden gebiede, om te doen wat recht is in de ogen des Heeren, uw Gods.